Zo jongens, good morning allemaal. Ik ben mijn schoenen aan het aandoen. Het is donderdagochtend. En deze meid gaat weer eens lekker hardlopen. Ik zeg het altijd zo raar. Ik zeg nooit gewoon hardlopen. Ik zeg altijd hardlopen of hardlopen. Dat zeg ik eigenlijk weer altijd hetzelfde. Maar ik moet het altijd op een overdreven toontje zeggen. Ik heb geen idee waarom. Ik denk dat ik dat gewoon leuk vind om te doen. Maar goed, dat terzijde. Het is wel een feit dat de meid nu al 3 dagen achter elkaar aan het sporten is. Oké, dat is eigenlijk helemaal niet zoveel. Ik heb maandag alleen niet gesport. Maar dan heb ik wel weer zaterdag, zondag gesport. Maandag niet. Dinsdag, woensdag, donderdag. En morgen ga ik dan ook weer niet. En dan doe ik dan weer zaterdag, zondag. Wat leuk, hè? Helemaal enig. Het zonnetje schijnt. Ik heb echt zin om naar buiten te gaan. Dat helpt ook, hoor. Ik zeg je wel, als dit weer dan niet was geweest, was ik ook niet gaan sporten. Dus ja, ik moet wel eerlijk blijven met mezelf natuurlijk. Ik weet ook donders goed, als het morgen weer gaat regenen, dat ik niet zou gaan hardlopen. Of stel je voor, het was nu aan het regenen. Dan was ik mooi niet gegaan. Dat is eigenlijk wel slecht, maar ja. What can you do, hè? Ik doe tenminste al iets en daar ben ik al reuze trots op. So let's go. Oh ja, en by the way, super leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Die was goed, hè? Ja, die was zeer, zeer, zeer goed. Ik geef hem een dikke, dikke vette 10, jongens. Dikke vette 10. Zo, aangekleed en ready to go. Ik heb een schattig blouseje aan die toevallig heel leuk matcht met mijn blazer. En toevallig deze tas die ik hier nog had liggen bij Joep, waarvan ik geen idee had dat ik hem hier nog had liggen bij Joep. Don't you all love that? Nou, we gaan naar papa en Kaim. Ik weet nu wel even niet of ik nou mijn fietsensleutel... al in mijn tas had gedaan. Hoi. Lekker lunchje. Ik ga met de fiets overigens. Not that that matters a lot. Maar lekker even biken. Even naar papa en Karen. Gezellig lunchje. En dan is de planning dat we nog naar opa en oma gaan. Maar dat komt allemaal later op de dag, jongens. We gaan eerst eens even wat eten. Kijk, nou, we hebben dus zwaantjes met 2 eitjes. Ze hadden er eerst 6. Maar er zijn er dus 4 gesneuveld. Very sad. En hier hebben we een meerkoetje. En ik weet niet of je het nu kan zien. Maar er is 1 eitje uitgekomen. Waar is hij nou? Hij zit aan de andere kant van de beest. Godsamme. Godsamme. Net zagen we dat er eentje was uitgekomen. Super klein. Super... Kijk, oh ja. Ja, kom maar. Nou, in ieder geval. Very cute, adorable. Wie is hier zo? Ze is weer zichtbaar. Zie je het? Ja, je ziet het net niet op beeld. Nou jongens, we hebben plantjes gescoord. Ze zitten hier bij mij voorin, want ze pasten niet in de kofferbak. Ze zijn wel schattig, hè? Ik vind het wel mooi. Ik denk dat opa en oma daar heel blij mee zullen zijn. Dat denk ik ook wel. Ja, oma die kijkt er ook wel uit als ze dit ziet. Dat wordt ze wel blij van bloemetjes. Ja. Bloemetjes. En de kleur is iets, dat is goed. Ja, hè? Ja. Konden. We hebben allemaal rood en roze gepakt. Rood, roze, wit. Wit. Enig. Allemaal leuk. Allemaal leuk. Allemaal leuk. Daar gaan ze. Alle plantjes. Nou, we gaan het toch even gezellig maken, hè? Ja. Ja, ja. Leuk, die hoge ook. Enig, enig. Nou jongens, de meid is weer thuis. Oh, ze waren, opa en oma waren zo dankbaar. We zijn dus plantjes voor hen gaan kopen. En het dakterras hebben we een beetje gezellig gemaakt. Nou, en ze waren helemaal, oh wat mooi. Oh, dat doen jullie zo goed, wat lief. Want ja, die zijn zelf gewoon veel te oud om dit nog te doen. Dus ja, Karen en ik hadden niet echt, of ja, ik had niet echt iets te doen vandaag. Dus ik was hen ook vanochtend aan het bellen van, willen jullie iets met mij doen? En Karen zo, nou, ik moet nog plantjes naar opa en oma brengen. Ik dacht, nou, helemaal leuk, gaan we doen. Dus dat hebben we gedaan. En dat was zo cute, die assen zijn zo schattig. En ja, je wordt wel gewoon echt even bewust van hoe oud die mensen zijn. En dat het allemaal zo snel kan gaan. En dat we nu echt oprecht moeten genieten van het leven. En probeer zo lang mogelijk fit te blijven. Ik ben ook blij dat ik nu ben begonnen met sporten en hardlopen.
Niet dat dat, ja, ik ben nu natuurlijk absoluut geen oude zak. Maar ook gewoon al voor op latere leeftijd heb je daar gewoon zoveel baat bij als je dit gewoon volhoudt. Dus dat gaan we gewoon ook helemaal doen. Het was gewoon, ja, het was een heel gezellige, dankbare dag. Lekker weertje. Nu thuis, de vlog editen, die gaan we online gooien. En vanavond lekker pastaatje eten met Joep en Bart. Dus dat is ook very gezellig. Schrik de deur in open. Oh my god, jongens, deze zonsondergang. Oh, hij is nu alweer bijna weg. Ik zei net nog tegen Joep, kom, we gaan nu naar buiten. Want nu is de zon nog, als we bijvoorbeeld 5 minuten de zon dan eens weg is. Nou, we zijn letterlijk 1 minuut later, want ik liep van boven naar beneden. En de zon is al enigszins bijna weg. Oh, je ziet het daar ook in de reflectie. Fuck yeah. Maar kijk. So pretty. He's almost gone. He's gonna be too late. He's in the shower. Is he gonna be too late? De zon is echt bijna weg, hè? Ik sta nu al niet meer in de zon. De avond is gevallen. Ik heb net mijn make-up er al afgehaald. Eerst had ik echt zoiets van... Fuck it, ik ga het niet doen. Maar ik heb het gewoon alsnog gedaan. En ik heb niet eens gedronken. Het is niet dat er invloeden waren of zo. Nou ja. En ik had gewoon dus niet eens gedronken. En normaal is dat mijn enige smoes. Maar ik had vanavond eigenlijk echt absoluut geen zin om het te doen. Ik zei ook tegen Joep, nee, ik ga het niet doen. Toen dacht ik, toch. Ja, het slaapt gewoon veel lekkerder als je het wel even doet. So, I'm very proud of myself. Het is in ieder geval tijd om te slapen. En dat betekent ook dat ik afscheid ga nemen van jullie. Thanks dat jullie er waren. En ik zie jullie morgen weer. Goodbye.